Ster uit Eindhoven. Stef, goedemiddag. Goedemiddag. Hoe zit jij in de weekend vibes op dit moment? Ja, heel erg goed. Ik ben net klaar met werken, dus dat is lekker. Tijd voor weekend. Wat ga je doen komend weekend? Dus, morgen lekker met scouting op pad. En dan die kinderen een beetje voorbereiden op een wikkelweekend wat eraan zit te komen. Dus dan mogen ze in december buiten onder een zeiltje gaan slapen. En dan gaan ze activiteiten doen. Ja, fotvaren, klimmen, afzeilen. Stef, ik heb 2 weken bij de scouting gezeten. Omdat ik wilde heel graag collecteren, dat weet ik nog. Ik wilde als kind graag collecteren en ik wist dan bij Jan Jepton, ging je dan met de scouting ging je rondlopen en dan geld ophalen voor Jan Jepton. Dus ik wist dan wanneer de collecteperiode voor Jan Jepton aankwam. Dus geef ik me daarvoor net in bij de scouting. Alleen niemand had mij verteld dat dit dus er ook allemaal bij hoort. Bikkelweekenden. Ja, dit hoort er ook allemaal bij. Zeltje liggen, boomhutten knutselen, dat kon ik allemaal niet. Dus ik heb het 2 weken volgehouden. Oké. Maar ik wens jou heel veel plezier komend weekend. Dat komt helemaal goed. Stef. En bij deze ben je uitgenodigd om mee te collecteren, hè, maar als Jantje Beton weer is. Oh, nou, ik wil best wel een rondje meedoen hoor. Dus. Dat lijkt me gezellig. Nou, dat komt goed. Dan gaan we afspreken. Stef, Mama Appelsap, in welk liedje heb jij iets gehoord? Ik heb Eternal, I Wanna Be The Only One. Oh, hoe ging die ook alweer? Van ongeveer 20 jaar geleden. Ja. Oi, oi, oi. Wat een topplaat. En wat heb je erin gehoord, Stef? Ik hoor ze iedere keer zingen Deuntje van de Week in het refrein. Deuntje van de Week. Ik maakte me bijna zorgen. Ik denk, oh shit, straks zit ik hier als superradio vervanger en hoor ik hem niet. Maar ik hoor hem heel duidelijk. Ja, hij zit er recht in. Deuntje van de Week. Wij noemen dat vroeger op de achterbank al op vakantie. Ja, dat begrijp ik. Ja. Deuntje van de Week, Stef, ik ga hem draaien. Helemaal goed, dankjewel. Jouw Mama Appelsap.